Welkom bij het Cambuurjournaal. In de weken waarin Cambuur op sneu speelt tegen Jong AZ, zorgen we in dit Cambuurjournaal vooruit. Het is winter, het is koud, de wanden kunnen om, de sjaal kunnen om. En dat zal ik zien gevolgen hebben voor het voetbal. Decembervoetbal had Henk de Jong het al eerder neemt. Tegen Jong AZ speelt Isaac Calon weer in de basis. Hij had een skoftlang blessurewest. Speelt tegen FC Dordrecht voor de laatste keer in de basis. En komt nu er dus weer in voor Michael Breij. Als ik naar de rendementen van Isa en maar ik van Giovanni Korte, ja, die ben ontzettend heug. En dus ja, ik ga mooi de tijd van hem, Isa maar fit houden en goede passen. Nou, en dan hebben we er echt een hele goede speler aan, zonder ik maar één te kwart te doen. Maar het gaat om dat we wedstrijd winnen en wij denken dat we nog meer kans hebben om te winnen. Dat Sambisa komt er ook weer in. Die woedest even op scherp zetten verliezen weekend door hem te passeren. Ja, ik hield het gevoel, ik denk, nou maak ik eventjes. Het wie net scherp, het wie net wat we willen. Dus dan maak je er even uit. En ik uitlezen en ik hoop dat ze dan even goed look op me binnen. En dat ze dan weer de kop omzetten en pas tegen hun voordeel mee door. Nou, daar had er wat in, denk ik. Wat opvalt als je de laatste drie wedstrijden van Cambuur zag, is dat het spul minder is, maar ook dat Cambuur volle meer kansen voor het jouwt. De tegenstander wordt gevaarlijker en komt dus dichter bij een doelpunt. Erik Schouten, ik maak me zorgen. Want ik zie de afgelopen 3 wedstrijden. Het voetbal is ietsje minder, nou kan het gebeuren, maar jullie geven veel meer kansen weg, lijkt het wel. Ervaar jij dat ook zo in het veld? Ik dacht, je maakt je zorgen omdat ik niet meer scoren de laatste 3 wedstrijden. Maar Had ook gekund. dat is anders dus. Nee, dat ervaar ik niet. Nee, tenminste, ik maak me geen zorgen. En wij maken ons allemaal geen zorgen eigenlijk. Het zijn wel feiten natuurlijk wat je opnoemt. En dat weten wij ook. Alleen uiteindelijk gaat het om het resultaat en dat is goed. En ja, als wij de rest van het seizoen zo spelen en alles winnen, dan vind ik het ook goed. Maar uiteindelijk willen we natuurlijk naar nog meer kans voor onszelf en minder voor de tegenpartij. Dus dat is wel een dingetje waar we aan willen werken. In het Cambuurjournaal zorgen we Sanon dan ook waarom naar een wedstrijd uit het verliezen. Dat doen we nou ook naar een bijzondere wedstrijd in Cambuur perspectief. We gaan waarom naar een Frieske derby. When I got here, I introduced myself as Bato. And they told me, no, we have a Bato already. Martijn Okay. Barto. Exactly. So I said, okay, you call me Bart. And then there was also a Bart van Brankel. So I was like, I thought they were kidding. I was like, no, come on. We just call you B, then the first letter. I said, it's fine by me. De komst van Bartholomew Ogbetje naar Cambuur leest als een jongensboek. Als hij in januari 2014 Samarini en Onvleen komt, is hij nog een grutte onbekende. Maar binnen 1 week had Ogbetje hem in Ljouwert onsterfelijk maken. Ja hoor, Ogbetje. Maar een doelpunt en een assist in de wedstrijd in Heerenveen is Ogbetje in 1 klap de nieuwe held van Ljouwert. Hopefully I'll be able to do much more better because I can always do better. And hopefully one day I can probably be a name to remember here in Leeuwarden. Ik heb nog een oud nummer van Ogbetje in mijn telefoon staan. Maar ik heb werkelijk geen idee of dit nummer nog gebruikt wordt. Ogbetje voetballet zijn in India bij Mumbai City. Als ik hem app in het Engels, dan wordt het net lang voordat ik antwoord krijg. In het Nederlands. We praten ook om via Skype waarom te zien op zijn debuut in de Eredivisie. Ja, goedemorgen. Goedemorgen. Alles goed? Prima, met jou ook? Uitstekend, uitstekend. Het begint al hier met een telefoontje van Ogbetje naar Dwight Lodewegers. Op dat stuit trainer bij Cambuur. Out of the blue krijg ik een belletje van een kerel die zegt dat hij dus Bartholomeus Ogbetje is. Ik heb geen club, ik zit in Engeland, daar stoppen ze ermee. Ik zeg, dus je wil eigenlijk op proef komen? Ja, zei hij. Ik zeg, maar ben je dan fit? Hij zei, ik ben hartstikke fit. Ik zeg, volgens mij als jij je eigen overtocht betaalt hierheen en je doet het goed, dan gaan we kijken hoe het ervoor staat. Was ook voor mij moeilijk, want ik had opties. En ik verwachtte aan teams, verwachtte een antwoord van mij. En nu moet ik een paar dagen aan testen en trainen met het team. Als ik raak geblesseerd, dan wat? Het was wel moeilijk, maar ik zei, kijk. Met een trainer zoals Dwight, ik wist dat ik fit was. Ik was ook wedstrijdfit en klaar voor alles. Maar het is moeilijk om dat tegen een trainer te zijn als hij 6 maanden geen competitieve wedstrijd gespeeld heeft.
Dus ik zei, kijk, ik ga die risico nemen. Ik neem de risico, alleen maar niet meer dan 3, maximaal 4 dagen. Hij zei tegen mij, is helemaal geen probleem, hij kan maar hoor. Dat is voor zij meer dan genoeg. Dus zei tegen mij, oké, over 2 dagen als jij dat goed vindt, ben jij hier en dan beginnen we. De testwedstrijd is tjen de beloften van de Go Ahead Eagles. En in dat duel uitjoeg het Okbetje de technische ster van Cambuur. En hoe? Okbetje scoort 5 keer. Links, rechts, koppen, niet de makkelijkste goals. En na een uur zeggen we, haal hem eraf. Dan hadden we hem ook nog dat weekend. Okbetje tekent een contract en valt gelijk met de Noors in de boeter. Want 4 dagen later zit de beladen wedstrijd in SC Heerenveen op het programma. En de Frieske derby is op dat stuit al haast 14 jaar lang net meer spelen. Tjen alle verwachting zien en pas een dag voor de wedstrijd weet Okbetje dat hij tjen Heerenveen in de basis uit aanzetten zal. Kreeg ik eigenlijk de zekerheid dat ik in de basis was van mijn teamgenoten eigenlijk. Het was toen met Erwin Bismanio, met Jordi Lukoki, met Marcel Riesmeijer. Dus zeggen ze, hey, he comes after 3 days and he's already in the first 11. Dus toen was met die spelers die ik wist dat ik in de basis was. Ik vroeg ze, oh, am I starting? Am I in the starting 11? Zeggen ze, you didn't see? Ik zei, kijk, alleen maar ik train alleen maar gewoon. Ik denk niet over basis of geen basis. Voor mij is elke dag, ik moet mezelf elke dag laten zien dat ik klaar was om dit team te helpen. Ik al is Okbetje nog maar kwart bij Cambuur, krijgt voor omvang van de Frieske derby, neemt hij in de kleedkamer het wut. Ja, ik zei tegen die jongens ook, wij misschien uitwedstrijd, wij zien hoe het gaat, maar thuis zijn wij thuis, jongens. Weten jullie wat dat betekent, dat wij thuis zijn? Als Ajax hier moet komen, als Feyenoord, PSG, maar wij zijn thuis, jongen. Beginnen wij niet om te denken, nou, wij spelen tegen Paris Saint-Germain, Ajax of die of dat. Nee, wij zijn thuis. Dus dat moet onze regels hier zijn. Meer agressiviteit, meer alles van ons. Wij zijn thuis en wij zijn de baas. Komt die lange bal van Bijker. Dit naar Okbetje, die kan hem terugkappen. En dan kan Manu erachteraan. Manu! Hij krijgt het! Ja! Hij zit er al in! Hij zit er al in! 4e minuut van de wedstrijd. Die vrije trap van Rietsmeijer. Kan die kop erin? Ja, hij kopt hem erin. Het is Okbetje. Het is Bartolomeo Okbetje die scoort. Het is op het randje van boetenspel, maar dan bij Alia toch. En dan is hij op de brommer. Ja, Jordi Lukoki. Hij komt helemaal alleen van Christopher Noordveld. En hij prikt hem fantastisch in de goal. En dat betekent in de 70ste minuut een 3-0 vastsprong van Cambuur. Er is de 3-1. Het is Alfred Finn Bogason die dan toch weer scoort. Cambuur wint met 3-1 en met een doelpunt en een assist is Bartolomeu Okbetje in 1 klap een grutte meneer. Beter kon niet, ja. Met jou helemaal eens. Beter kon niet. En ik ben wel trots en blij en die zou ik nooit vergeten. Dit wie het Cambuurjournaal van deze sneun. Morgen ben we er weer met een nieuw Cambuurjournaal. Dan met een vierdwijdige keervetting van de wedstrijd tussen Cambuur en Jong AZ. Graag ontan.